1 november, de dag van alle heiligen. We denken ook morgen aan alle zielen. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Matthäus. Lof zij u Christus. Toen Jezus de menigte zag, ging hij de berg op en nadat hij zich had neergezet, kwamen zijn leerlingen bij hem. Hij nam het woord en onderrichtte hen aldus. Zalig de armen van geest, want aan hen behoort het rijk der hemelen. Zalig de treurenden, want zij zullen getroost worden. Zalig de zachtmoedigen, want zij zullen het land bezitten. Zalig die hongeren en dorsten naar de gerechtigheid, want zij zullen verzadigd worden. Zalig de barmhartigen, want zij zullen barmhartigheid ondervinden. Zalig de zuiveren van hart, want zij zullen God zien. Zalig die vrede brengen, want zij zullen kinderen van God genoemd worden. Zalig die vervolgd worden om de gerechtigheid, want hun behoort het rijk der hemelen. Zalig zijt gij, wanneer men u beschimpt, vervolgt en lasterlijk van allerlei kwaad beticht om mijnentwil. Verheug u en juicht, want groot is uw loon in de hemel. Zo spreekt de Heer, wij danken God. We zitten duidelijk in de herfsttijd van het jaar en afgelopen weekend zijn we naar de wintertijd met de klok gegaan. En de klok kent eigenlijk in het jaar maar 2 tijden. Voor de klok is het of zomer in het leven of winter. En de herfst en de winter in Gods schepping zien wij als een neergang in de natuur. En ze wijzen ons ook, of wij dat nou leuk vinden of niet, op de levenscyclus van ons mensen, van anderen en onszelf. Maar juist in deze overgangstijd van het jaar van de natuur zijn er 2 dagen, Allerheiligen en Allerzielen, dat wij wat extra tijd uittrekken samen om daar bewust bij stil te staan. Misschien het uur dat we afgelopen weekend cadeau hebben gekregen van God. We denken dan aan het verlies, het loslaten, maar ook het dankbare, het goede, het heilige behouden. Dat is geworteld in ons leven. Want elke mens staat op een kruispunt van relaties. Ik ben er dankzij mijn ouders en mijn vrienden, familie, bekenden. Er zijn een heleboel mensen waarvoor ik iets kan betekenen en veel mensen betekenen iets voor mij. Ze zijn de grond waarop je staat. En ze leven als het ware in ons en wij in hun leven. En alles wat wij doen heeft een plaatsje in de geschiedenis, ook van het dorp of de stad. En in de levens van anderen. Het leven van anderen in dat van ons. En daaraan willen we deze 2 dagen, vandaag en morgen, heel bijzonder denken. Ook als het gaat om een verbondenheid met mensen die lichamelijk niet meer naast ons staan. Morgen bijzonder de mensen uit onze familiekringen, vrienden en bekenden. Maar vandaag de lichtende voorbeelden van alle heiligen die wij kennen. In een gelovige gemeenschap kijken we naar de heiligen. En daarvan zijn er in Gods kerk in de geschiedenis heel wat opgetekend. En de heilige beelden in een kerkgebouw of een kapel, die omgeven ons letterlijk en ook hun licht. En morgen denken we aan mensen die wij gekend hebben en die ons gekend hebben. Ze zijn en blijven een deel van ons leven. We noemen hun namen en ook de namen in de heilige mis van heiligen hier en ook onder elkaar bewaren we ze in ons hart. We laten ze verder leven. Maar hoe ver tenslotte mag onze herinnering, hoe ver mag onze gevoelens van waardering en dankbaarheid van verbondenheid teruggaan? Wat verbindt ons deze 2 dagen, vandaag en morgen, samen met hen
die ons in geloof zijn voorgegaan. Wij christengedoopten zullen niet aarzelen de gezamenlijke en persoonlijke verbondenheid met God de Schepper warm te houden, in het licht te stellen. En die is in Jezus rakelings dichtbij in ons leven. Allerheiligen en aller zielen vieren wij de verbondenheid die over alle tijd heen gaat. Een verbondenheid die ook over de grens van de lichamelijke dood heen gaat, die overstijgt. Het leven van de zielen voor altijd en eeuwig van God en de mensen. De heiligen en zij die wij kennen en ieder die de hemel bereikt is heilig. Samen. Amen.